Goeie, Goedendag, hoe ben je man? ik ben Verheugen, hè? Van Huizen? Ja. En die wil hier afbrutsen, dus, Oké. ja, dan mag je wel plak zeggen, hè? Ja, dus je moest eruit. Ja. En hoe vond je dat? Nou, ik heb er bijna zo'n weinig, dat er geen kleinigheid. Zo. Ja, ik ben inmiddels 62 jaar. Je wilt eigenlijk jou worden, maar ik Ja. heb nou een mooi groter heem en alle toestanden, eigen haalkijk, ik had er een eigen keuken in, ja, wat was meer. Oké, dus je bent een aardig frik, jong. Ik ben heel eindelijk op Verheugen. Ja, hè? Ja, de vrouw, je bent wel welkom. Ah. Is dit een oproep? Nee, niet echt speciaal, maar her, daar ben ik een beetje te hard van langzamerhand, maar toch. Ja, het waren 60 zo'n joh, krek. Ja, Dan kun je nou heel wat vrouwen versleten in wezen, toch? ja. Ja, dat ben ik vrouw, die ben op die leeftijd oversleten hinder. Wat jij, hè? Ah, goeie, sorry. Als je door de duur her komt, dan krijg je hier voorbij. Oh, dat is dat mij altijd. Mooi blond en nooit wij, hè? Nee? Nee, prachtig. Ja, je bent nog wel wat van de natuur? Zeker. Ja, was ook zichtbaar, hè? Oh ja. Maar Jowen, je is altijd dan alleenig? Ja, ik bescheiden, ja. In 1992 werd de vrouw bij me weigeren met de baan en toen staan. Ik had geen contact meer met de baan. Zelf weten, zelf baas. Ik had er net voortsturen, dus Oké. ben en bleef altijd nog, zit altijd in mijn hart, om zo maar te zeggen. Ze ben welkom. Maar ja, het leidt om hun, net maar om mij. Ik reed net achter de baan om, ze geeft bij mij mee. Die tijd hebben we om. Ik had nou naar de rook in mijn nijbannetje, wat spel onder morgen ging je dit en dat, nou dan komen er bijna even goed bij. Oh ja. Ja, Ja, daar komen er de foto's te heen. ja, inderdaad, zeker weten. En nou beziek je dus wat na je start, een uitzending naar je huis? Ja, gewoon naar je staat, maar geen vrienden hebben wij, nee. Daar ga ik er wel wat maar heen. Jongens, succes. Joep. Hoi. Hoi hè.